gewoon blijven zitten. Ja, klopt. Ja, wat ook gewoon interessant is, hoe lang die eerste groep bij elkaar blijft. En hoe hard het gaat in die eerste groep. Ja, klopt. Ja, de start van de vrouwencake zat echt iedereen in de eerste groep. Ja, maar het ligt heel erg aan hoe die wereld opgebouwd is. Hoe die mensen die er allemaal in zitten opgebouwd. Want de vorige keer waren ze altijd weg. Weet je nog, vorig seizoen? Ja, klopt. En dat maakt het parcours niet uit. Ze reden gewoon in het begin zo hard altijd. Ja, ik denk dat we dat ook doen. Ja, we moeten ook gewoon goed wegrijden. Maar ik bedoel, meer, ze hielden het ook vrij lang vol. Hè? Ik reed meestal 400 watt en dan zaten we op minuut 5. Ja, eens. En dan zwakt het pas af, ja, dat klopt. Ja, precies. Ah, dan ben je dan al wel voorbij de eerste sprint in ieder geval. Dus, Ja, en dan moet je dan moet je dus ook nog sprinten. Ja, dat is mooi. Nou, dat was leuk. Ik deed op zaterdag ook al mee met de Wobble sprintseries. Ja. En was ook op Nyokio All Nighter was het, zeg maar. En tot op een gegeven moment was er een Engelsman, nee, een Schot. En die gozer had al drie keer de groene trui gehaald. En op een gegeven moment, ja, wij reden allebei een beetje rond positie 19 en 20. En we waren met z'n tweeën. En ik denk, nou, wat er ook gebeurt, die groene trui wil ik verslaan bij de finish. Dus dezelfde finish als vanavond. Dus op een nog 2 kilometer en dan wou hij in mijn wiel gaan zitten. En ik, nou, ga ik in jouw wiel, hij weer in mijn wiel. Ja, leuk. En op een gegeven moment kwamen we uit die arcade. En toen op een gegeven moment, toen zette hij aan. En we hadden allebei een aero-helmpje. En ik, oh shit, hij is net te vroeg vertrokken. En ik sprinten. En 50 meter voor de finishlijn had ik hem te pakken. Hij zei, later had hij commentaar geschreven. Zegt, het leek alsof ik stil stond. Ja, ik zeg, joh, jij met je groene trui, die pak ik nooit meer. Dat was wel heel leuk om te doen tegen hem. Ja, dat is leuk. Ja. Nou, pak hem hier maar even, die groene trui. Dat zou leuk zijn. Ja. Ja. Ik zat trouwens te kijken nog naar die race van gisteravond van de Premier League. Ja. Die ene gozer die op kop reed, dat was wel heel zuur. Echt, geloof ik, ook 1,40 meter voor de finish werd er nog gepakt. Ja, maar dat is het. Je kan eigenlijk niet wegkomen. Klopt. Ja, je moet hier ook blijven doortrappen gewoon. Je moet gewoon... Ja, en als je wel besluit om je benen stil te houden, ja, dan moet je gewoon ook tot de volgende groep, want dat heeft echt geen nut om ertussenin te peddelen. Nee, dat klopt. Nee. Dan fiets je jezelf alleen maar naar de kloten. Nee, als je geen heuvels hebt, dan ga je dat nooit voorblijven. Als ik uit de eerste groep wegval, dan ga ik voor de sprint sectoren. Ja, als je niet daarbij blijft, dan blijf je wel blij, hoor. Als je niet bij die eerste groep kan blijven. Ja. Ga ik sprokkelen. Ja, ik ben heel benieuwd wat die gast met die 5,7 watt gaat doen. Ja. Kijk, als die op 3,4 weg gaat rijden, de hele tijd. Maar mag die doen eens even. Stel even ervan uitgaande dat het lukt, dat we hem gewoon boven de 3 watt houden. Even best lang. Ja. Jongen, dan fietsen ze allemaal op een hoop, hè. Want die gasten zijn echt, die moeten dan serieus beuken. Ja. Maar heb jij wel eens naar die vorige gekeken? Want ik heb het idee, er zaten wel goeie tussen, maar ook wel echt minder. Of was het echt heel veel verschil met wat we nu zien? Op papier. Heb ik nooit naar gekeken eigenlijk. Nee. Want ik zag hier toch ook nog wel aardige waarden staan volgens mij. Zo, nou als je dat vergelijkt met de B, dacht ik nou, de helft kan zo door. Nee, precies hè. En als er al 25 zijn die 3,4, ja dan wil ik het wel eens zien. Of 10 in ieder geval dacht ik dat ik er zag. Frank, ben je hier? Ja. Je video staat op privé. Ja, dat klopt. Mag dat niet? Oh, oké. Nou, dan kan ik hem niet openen, volgens mij. Nee, dat kun je toch altijd, of niet? Nee, als ik nu dit linkje aanklik, dan zegt hij deze video is privé. Ah. Daarom kijkt er nooit iemand.